Wij zijn van Rijden Zonder Invloed. Dat is een campagne in de provincie Gelderland en Overijssel. En daarmee proberen we jongeren in de leeftijd van 16 tot en met 24 jaar te bereiken om niet onder invloed te gaan rijden. Nou, zoals je hier ziet hebben we dus een alcoholkart. Dan gaat het goed. Kan je dus... Die ging bijna het water in. Ja, kan je dus de eerste ronde nuchter rijden en de tweede ronde hebben we een alcoholstand. Waarin je dus ervaart hoe het is als je reactie vertraagd is. En voor de rest hebben we ook nog allerlei andere acties in het uitgaansleven. Bijvoorbeeld blazen en drugs testen. We hebben een 3D-tripping. Kan je ook met alcohol of drugs oprijden in de 3D-wereld. We gaan naar sportclubs en hebben we quizzen, een alcohol- en drugsbril. We geven lespakketten. Ja, we gaan naar heel veel festivals en evenementen, dus... We hebben het druk. Merken jullie al de effect hiervan? Dat is heel lastig te bepalen, zeg maar, op lange termijn, laten we het zo zeggen. Maar we laten wel iedereen, of nou, bij deze actie hebben we dat dan niet, maar normaal gesproken laten we iedereen altijd een enquête doen. Wat ze ervan vonden en of ze er ook iets van hebben geleerd of dat ze hierna minder snel onder invloed rijden. En daarin merken we wel dat het mensen echt tot nadenken roept. Ja. Ja. Dus jullie campagne lijkt wel aan te slaan? Ja. Zeker. Dankjewel. Ik ben nog een dronk, jongen. Hallo, dorpje. Timo! Lisa, je hebt zo net in zo'n kar gezeten. Hoe was dat om te doen? Heel leuk, heel grappig. En wat heb je gemerkt toen je daarin zat? Dat ik bij mijn standpunt bleef om niet dronken te gaan rijden. Want, wat gebeurde er? Nou, je wil een heel slecht reactievermogen. En ja, lijkt me gewoon niet verstandig. Want, wat gebeurde? Je ging al met dat karretje naar een pion wat niet de bedoeling was volgens mij. Nee, absoluut niet. Maar op een gegeven moment heb je niet meer die controle erover. En als het hier al moeilijk is, dan laat me staan met een echte auto. Goed, dus voor jou is echt zoiets van, dat niet? Nee, absoluut niet. Ook met één biertje op niet.